Vandaag zit ik hier met Peter Jansen. Hij is nog in Rusland geboren. Moeten we nog vragen hoe oud je bent? Nu is hij 93. 93. Dankzij dat we dit een beetje op je reden, dat u die dat wacht met mij ook nog te vertellen. En die kans dat nog, zo zit mij dat. Zo, du bent in Rusland nog geboren. Wanneer bent u dan naar Paraguay gekomen? Paraguay onder 47, met 19 jaar. Ah, dat is met die groep aus de Nederlanden komen. Jo. Komen dan twee groepen ein? Bist u dan Nederlander oder bist u een Fernheimer? Ik ben 51 Fernheimer geworden, weil Fernheim die hadden besloten een wet voor op te nemen voor die te zorgen. En over hem leven die had mijn cousine gevriend, deren moeder, dat was mijn zuster, dat was een geleemde vrouw. En wil die niet jong bevriend alleen kunnen, door wij en mocht hij dat nu, en in Lands kunnen we nog een steeds vrij, dat we in Lands gaan ziedelden. Oh, oké. En hoeveel weet je dan, die familie? Era vijf, moeder, twee zusters en ik. Oh, oké. Zo, du bent eerst met 19 gekomen, dan kannst du die van de Schapstour en alles nog herinneren. Kan ik me nog een beetje wat herinneren, jo. En wo weet dat aan die kindheid? Bist u in een christelijches Elternhaus opgewassen? Ik zie in een christelijches Elternhaus opgewassen. En voor zich wil je dat verboden door met christelijke zaken. Geen Gottesdienst, geen Bibelstunde, dat werd verboden. Gottesdienst en Bibelstunden, ze wordt kann ich überhaupt nicht von Russland. Ze wordt kaufen dan niet, weil Stalin dat alles verboden had. Ik kan me dat niet goed herinneren, waar en beneden. Moeder die was een dag even einmal op arbeid. Aber ons hadden dat geleerd en ik, als we schon geweest waren, beten immer dat Vater unser. En dat had ik thuis geleerd, onderwijs hoe ze dat geleerd hebben. En zo zijn we even en die schon eingebereid. En dan zullen we in de Steiermark gesiedeld worden. En daar waren we 2 dagen. En dan waren daar weer die soldaten die dat gehefte hielden. En dan hebben we volle partisanen in. En die gingen daar, die konden dat niet houden. En dan hadden de partisanen ons 3 jongens. Mijn broer nog en Evert Hans en mij met. En dan weer ik 1,5 maand bij de partisanen. En Joegoslavië. En hoe oud was u dan? En dan bij een eeuwenval. De Duitse, die even helemaal wel dus patrouille maken. En dan hebben we vallen een morgen. En dan zeg ik me zo, nu ga ik niet, ga ik niet met hen merken. Die partisanen aan de voet alle 30 schoten niet aan. En als de Duitsers dan komen, dan gaf ik me. En dan werd ze te zeggen een Duitse gevangenschap. En krijg dan die dag, word ik 15. Oh, oké. Ja, en als ik door weer, dan wordt dat ook uit opgenomen. Maar dat we nu even in Joegoslavië. En moeder met de 2 zusters moet gebleven, dat wist ik niet. Dat was het gesnoe hier en die hebben dan zeer zwaar gehad. Moeder wordt zeer zwaar krank en zodat die hebben dan zeer geleden. En ik weer dan bij de Duitse met een fiber en
45. En dan kom je bij irgendwo nach Tau. En ik had een adres in Rusland wie een onderofficier bij ons ondergebracht. En met dem die vroeg schreef mijn moeder zich. En die adres, die kwam mij dan op eenmaal in den Sinn. Ik wist ook niet wohin. En dan schreef ik tot die vroeg. En die vroeg antwoordde ik voet en schreef ik, moet er een brief naar mij? En dan had ik dan moet er adres en dan had ik wat een verbinding met die. Zodat hij weer dan zei, vrouw, dat weet einer zich gevonden had van de twee. En aan 45 februari. Dan wordt dat regiment naar de Oostfront verzet. Zodat hij dan naar Duitsland ging. En als we in Duitsland waren, dan zei de Hauptmann, ik durf die niet houden, die bent te jong. Kan ze moeten gaan. En zo kwam ik aan 44 in maart naar Mutter. Ja. En mij weet je de samenbruch. Zodat ik groot nog voor hem samenbruch met Mutter waar dat opkwam. En dan waren we dan nog ongeveer 6 maanden in de Russische zone. En dan zei de Russen ook, ik had je meteen ook verbinding, je willen toch nu terug naar de heimat. En dan loog ik den, zei de Lunze vol naar zeggen, wel wie terug. En dat we al het andere was wat we willen meest wie het was van den. En dan hadden we nog gelegenheid, heet dat, wie nu arbeid in de Waastzone heeft, die kan vrij over de grens. En daar weer mijn cousine, dan schreef ik schon doorgaan en die schreef, hier is arbeid. En dan kocht we billetten en dan komen we zo nog over de grens naar de Waastzone. Zodat we op verreisd im Rus uit dem bij waren. En dan had ik door arbeid. En dan is het zo is, heet dat, daar wordt een groep gesteld uitwonderen. En dan waren we daarbij. En dan wordt even de groep gesteld. Ze worden verzekerd naar Canada, want Canada is dan zeer streng wegen gezondheid. En als de rechter voor ons weer dat geen mogelijkheid. En dan weer de enige mogelijkheid Paraguay. En ze zeiden, daar woonden al van onze mensen. En wie weer zeer vrij waren dat mensen van ons wonen, dan kunnen we er ook wonen. En hoofdzakelijk we komen nu zeer weit van respect. En zo moet zich dat we am 1. februari van Bremerhaven met de eerste vullen namens Schwarme hierher. Ja. En dan komen we bij Buenos Aires. En een schip wordt voets even gelood op een kleine en die komen ook nog daar bij Casado. En wie andere, en als ik Jan bij de revolutie, moesten dan alle hoven blijven. Woonden door 3 maanden in Zelten. Oh. En dan hadden ze dat, dachten dat MCC zoiets handje kregen, dat we dan beter functioneren konden. En daar woonden we nog maar 3 maanden in de Lorenzo en de faculteit door. Oh ja. Zodat we
Am 1. Februar in Bremerhaven losfuhren und am 5. September kommen wir in Fieber an. So lange wie gereist, na ja, dann eben das halbe Jahr da Gewohnt. gewohnt. Und, Gewohnt und nicht weiter, was passieren wird. na ja, wir waren da eben ernährt erholen. Wir konnten einfach nicht wieder. Und dort wir löten eben bloß in dem Moment, dass die Revolution endlich musste ein wird sein. Und war ich frei bin um Chaco. Ja, ja. Von der Regierung gut wir dort alle eingeladen, wir hatten die Erlaubnis her. Aber wenn die Revolution ist, dann deed dat eben so. Dann war wieder abgehouden. Ja. Also dat, Zeker. ja. Wanneer hast du die dann toch verloren? Wo bist du wiedergekommen in dein Glaubensleben? Ja, da war ich meinen Anfang, gleich dort, wo ich da vertalen deed, wo wir überfallen wurden, dann schmeide ich mir an im Bett und war geschützt. Und dort talte ich dafür, dass Gott mich eben bewahrt hat. Und unterwegs in Buenos Aires, auch in Lorenzo, da haben wir gelernt, dass wir drauf Unrecht hatten. Aber dort kam ich spät hier, und sobald wir hier wären, dann war dann eine Gemeinde, ich krieg den drauf Unrecht. Und dann mal ich mich dort dann wieder durch, sodass an 48 am Mord wurde ich dann hier in Philadelphia nicht mehr getauft. Aber du hast von thuis alles mitgekregen, dass du die an Gott wenden sollst. So habe ich das verstanden, dass du, als je überfallen wurde, einfach naar Gott gebeten hast, naar Gott am Help geschreien hast. Und die heeft die bewaard. Dat is een schijnend Beispiel. Ik glaube, dat kunnen we alle mitnehmen, dat man in zo'n Situation unbedingt doen soll. Dat is wat ik verloren denk. Dat is eingedroogd zijn van Rusland, Bato, door en wat wil je voorzicht geweest? Ja. Ja. Eenmaal. Dan komen die vliegen over ons. En dan lagen we door. En aan de andere kant woont de bomber over. Oh. En die bom die durft niet plaatsen. De engel dat heb. Je moet de proper doen. We waren heel blij een beetje met van een kalt. Als passiert nog. We werden er twee. So eine Bewahrung. Dat weer eine bewaring. En een andere bewaring. We gingen daar uit rand. En dan word ik beschoten met een machinegeweer. Machinegeweer, weet je wat dat is? Eine Kugel naar de andere. Dat is eine Kugel naar de andere. Die kon ze met een oost afsnijden. En dat werd een beetje een opbuigen. De kugel ging bij verre, bij mijn been, onder been, heen been. Zesde de moe aan de eerd. En dat traf niet een onder de beste lamp. Heeft God ook wel de hand vastgehouden. En ik zei dat nu nog her, dat jij de hand hebt in de kugel. En dat vonden we, als we hier waren, ik van ons kon nog halfjes voor wel, dan wilde een jongeling met me met. En dan vertelde we ons een beetje hoe weerst. En dan ben jij in onze steden door.
die gerannt und hij heeft geschoten. Ah ja, Zo tjeft het. hier in Paraguay. En jo, zei je, waarom ruip ze dan eens een zes mensen hier toch mal op? Nou, jo, wat is dat je wist voor weer weer? Jo. Het is een bewoning, een typering. Hij zei, ik wist dat ook niet wat er passiert. Ik had niet het machinegeweer, ik had klaar het ziel en de mensen eraan. Hij schoot en de rand was, het trof niet. Eraan. Ik had klaar het ziel en de rand. Also dat weer bij mij, dat weer bij hem. Ik wist niet wat met dat weer. Dat zijn zaken. En dan ween, wanneer ik hier sociaal inzet, een bewoning van de andere. Voor hoe hast du mij bloed gedroogd, hoe hast du mij geschützt? Ja. Wat hier, en dan zoveel onder. Dat is, Wat veel te vertalen zijn er. da wordt zeer veel te vertalen zijn, wo waren alle kleinigheden waar ik me herinneren kan, wo hij me gedroogd heeft, wo hij vergehouden heeft en, Ja. en zeeën. Ik vraag me vandaag veelmaal wat is zeeën. Ik vriend een kranke vrouw met een kapotte schriet. En God, die zeiden dan zo, we hadden nämlich meine Mutter bij ons, dat mijn vrouw en ik weer meest 70 jaar heb. Meest 70 jaar oud. Meest 70, veel een half jaar, 70 jaar. En dan zaten we zo en dan zei hij, joh, 91, zijn we bed. Wer wordt van ons het eerste gaan? En dan op eenmaal hastig wist we weer het eerste weer. Wie eten het op omkast. Onze grootdochter vierde in een krankenhuis. En dan noemen we dan nog de grootdochter, mijn waardje zegt opa, afscheid nemen. Had 2 dagen im Krankenhaus gelegen. Afscheid nemen. Ja. Meest 70 jaar oud. Genoeg. En zo als wil ik mijn schoolbildung, dat we het eerste 2 jaar weer Duits en dan weer Russisch. Bij de 6e klas en daar werd uit. En dan gingen we prijzen. Ja, en hier komen we her. Dan werd ik groot getoft. Laten we ons zo opnemen en niet naar de gemeente. Nee, en we laten alle am Anfang weer. Wat ik voor te spreken gewild. Nee, joh. Predja. Van de Bibel wist ik zoveel als nooit. En we weer ganz am Anfang, dat viel dat onder een alm, maar dan wurde ik dat, God wordt ons helpen. En Mutter, die weer daarbij, daar ging ik 5 maanden hier de Bibelschool. Dus zo vangt dan even weer, dat ik wenigstens een klein beetje in grond had, 50 jaar gedenkt. 50 jaar? Jo. Als predja? Jo. Wow. Sehr schön. Wir können vielleicht noch lang reden und vertellen. Aber ich möchte noch ein bisschen fragen, was würdet ihr wollen an die Tauschätjers mitgeben, wenn das vielleicht noch ein bisschen jünger sind? Was würdet ihr denen sagen, was wichtig ist im Leben? Wir sind hier nu im Pflegeheim,
2 Jahre allein, oder ich weiß nicht wie lange, 2 Jahre, das ist vielleicht. Na, wichtig ist das Familienleben. Wenn die Mann und der Paar, die Mutter und Vater, wenn die im Glauben sind, dass die ein Vorbild sind. Ich will mich dort manchmal nicht selbst zutrauen, aber unsere Kinder, die haben mir da gesagt, ja, die sind unser Vorbild gewesen. Und dort für mich immer ein bisschen Trost. Wir haben nicht so sehr viel darüber geredet, aber wir haben versucht, das zu wiesen. Und diese Vorbilder, die sind sehr wichtig. Dass die Älteren eine klare Richtung haben und dann können sich die Kinder an was lehnen. Die checken auf und die hören nehmen und die beholen. Vorbild ist das Wichtigste und dann eben auch Vermutung. Und naja, ich sage weiter, das ist zum dritten Mal dann Vorbild. Nicht sage, gut, kommt. Wenn ich bloß einmal sage, du sollst nicht, dann steht das auf Vaterstand. So, wenn ich meinem Jungen sage, komm, will. Dann ist er rein, paar Jahre vorab. Jo, wenn Paar das hat, kann das auch. Und wenn Paar sind, das auch noch geht, na jo, ich hier das auch kann. Und das sind die wichtige Sachen, was man wiedergeben soll. Und das, was da Bestand hält. Und besonders in so einer kritischen Zeit, wo wir dann das gemacht haben, ne, was, Hüsen alles leicht wie Stunden, wir haben ein kleines bisschen was gepackt und dann nicht mehr wiedersehen. Und dann, wohin wir gekommen? Dann landen wir hier im Chaco. Hier musst du frisch anfangen, alles fremd. Und Gott hat gesegnet. Und dort kann ich nicht groß genug schreiben. Gott hat gesegnet. Gott hat bewahrt. Gut. Nou, das ist gut. Wir haben viel gehört und wir haben viel vertalt. Und das ist sehr interessant, wo Gott geführt hat. Und ich freue mich, dass wir das haben können hier mitteilen und wünsche, dass das von Gottes Segen ist. Dankeschön, Onkel Jonse, für Ihre Zeit, dass wir das hier können mit nachreden. Nicht zu danken. Gut. Ich wünsche dir viel Gottes Segen und alles Gute, wenn du das widerlegst. Ja, das wollen wir wieder reden.